Goedemorgen, van harte welkom allemaal. Vandaag de IBOP. We beginnen met de eerste combinatie, dat is nummer 1, Madame SW met Suzanne Wins. Suzanne, als jij zover bent, dan mag je beginnen.
Ja, we hebben de proef gezien van Madame SW, gereden door Suzanne Wind. Netjes voorgesteld, in een mooi tempo, mooi rustig, mooi beheerst. Ja, het paard heeft ook een goede houding in alle 3 de gangen. Maakt ook goede overgangen. Is ook actief, ook in het achterbeengebruik. Totaliteit zou die wat meer souplesse in het hele lichaam mogen hebben. Dat komt soms wat naar voren nog in de verruimingen. De stap vinden we heel actief. Maar zou daar wat meer lichaamsgebruik nog mogen hebben en wat meer overstap. De draf, voldoende verruiming, daar hadden we iets meer van verwacht. Maar toch, ook met een goed achterbeengebruik. De rechtergalop en de linkergalop zou wat meer door mogen rollen. Ja, en met name de linkergalop is een beetje plofferig. Wij zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 7,5, draf 7,5, galop 6, houdingen balans 7,5, souplesse 6,5, schakelen een 7, impulsen 7, komt een eindtotaal van 77,5. Dan gaan we nu kijken naar nummer 2. Nummer 10. Aukje van de Gekhoven, gereden door Hermina Holwerda. Als je zover bent, Hermina, dan mag je starten. Succes!
Ja, we hebben gekeken naar nummer 10, Aukje van de GK-hoeve, met Harmina Holwerda. Paard is netjes voorgesteld, ook voldoende houding. De stap is nog een beetje kwetsbaar. Later bij het verruimen liet hij daar wel iets wat beter zien. De draf zouden we eigenlijk zien dat hij graag wat meer tot dragen komt en meer vanuit het achterbeen. De galop, voldoende sprong. Op de linkerhand was het voldoende bergop. Rechterhand had ik daar iets meer moeite mee. Wij hebben de volgende cijfers kunnen geven. De stap een 6,5, de draf 6, galop 6,5, houding en balans 7, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls 6,5, totaalscore van 71,5 punt. Dan gaan we verder met nummer 3. Dat is Renske Douwsen R met Jelmer Ketelaar. Jelmer, als jij zover bent, dan mag je beginnen.
Ja, we hebben de proef gezien van nummer 3, Renske Doutsen. Met Jelme Ketelaar. Een heel rassig beestje. Met heel veel power, veel looplust. En dat kan wel eens fijn zijn, maar het kan ook wel eens een beetje tegen je gebruikt worden. En dan wordt de controle wordt dan een beetje minder. Met name in de galop. En dan is hij daar nog een beetje onstuimig in, wat hectisch, met name de rechter galop. Springt wel veel van de grond af. De linker galop is een beetje rustiger. Dan wordt het halstrekken wordt ook wat moeizamer. Dan komt die souplesse ook nog niet helemaal naar boven in de balans. De draf heeft hij wel weer veel afdruk en kan hij ook wel verruimen. Zou daar ook nog iets gemakkelijker in mogen zijn. En de stap is heel veel actief met voldoende ruimte. Tikt soms iets aan door overactiviteit van het achterbeen. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 7, de draf 7,5, de galop een 6,5. Want daar moet hij nog wat meer balans en rust in vinden. De houding en balans is een 7, souplesse 6,5, schakelen 7,5, impuls 7. Komen we op een eindtotaal van 77 punten. Nu gaan we naar nummer 5. Martsen van de Koldenhof met Amazone, Thea Dijkstra. Als je zover bent, Thea, dan mag je beginnen. Succes.
Wij hebben gekeken naar nummer 5, Marsen van de Koldenhof. Paard met correcte houding. Ook fijn om te rijden, denk ik. In de stap zien we dat hij voldoende tact en zuiver is. We zouden iets meer overstap willen zien misschien daarin, maar hij was wel correct. De draf is correct, hij imponeert dan wel met het verruimen en ook in het voorbeen, maar het achterbeen zou daarin wat meer mogen aansluiten. De galop, daar springt hij gemakkelijk aan, maar daarin zouden we graag wat meer sprong willen zien. Wij hebben de volgende cijfers kunnen geven: de stap een 7,5, de draf 6,5, galop 6,5, houding en balans 7, souplesse 6,5, schakelen 7, impuls 7, totaalscore van 75,5 punten. Dan gaan we straks, als de baan vrij is, met nummer 6 verder. Dat is Risje van de Filiehoeken. En die wordt gereden door Mare Gerritsma. Mare, als je straks zover bent, mag je beginnen.
Nee. Oh ja, toch. Ja, we hebben de proef gezien van Richtje van de Vivihoeve. Oh, Vihoeve. Hoeken. Nou, met Mare Gerritsma. Nou, maar we komen er samen wel uit, meid, hè? Jawel, hè? Ja, oké. Goed. Nou, een elegant paard, ook elegant de manier van lopen. Ja, en als je hem zo door de baan ziet, hè, met een hele ruime, actieve stap. Hè, zou nog iets meer overstap mogen hebben, maar toch wel krachtig genoeg. Ja, een hele fijne, soepele, elegante draf. Hè, die actief is, met een goede houding. En ook, wat ook heel belangrijk is, het juiste tempo erbij. De galop, ja, daar is hij nog wat hectisch, haastig in. Is hij nog wat vlug aan de grond. Dan zouden we graag wat meer sprong willen zien. Maar hij springt wel weer makkelijk aan. Overgangen, daar doet hij ook fijn. Daar gaat geen problemen mee. Bij het halstrekken blijft hij mooi in balans. In hetzelfde tempo, hetzelfde ritme. Dus we zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap 7,5. Liever iets meer overstap. De draf een 8. De galop 6,5. Houding en balans een 8. Souplesse 7,5. Schakelen een 7. Impuls 7,5. Komt op 82 punten. Gefeliciteerd. We gaan nu kijken naar nummer 7, Sietske Siete van Sineda met Wesley Teling. Als de baan vrij is, dan mag je zo beginnen. Succes. AXC, incoming drop. C,
Wij hebben gekeken naar nummer 7, Siete van de Sineda. Sineda. Paard wat correct is voorgesteld, netjes in de houding ook. In de stap is hij wel zuiver, maar zouden we zien dat hij iets meer uit de schouder gaat stappen. En daardoor ook wat meer overstap krijgt. De draf is correct. Aandachtspunt is wel even het tempo daarin. Hij verruimt wel voldoende, maar het gaat soms een beetje te gehaast. In de galop zien we graag dat hij wat meer tot dragen komt, waardoor ook wat meer sprong komt. En dan heeft hij wat moeite met balans ook. Als hij wat meer achterbeen, weer meer op het achterbeen komt, wordt het beeld ook beter. We hebben de volgende cijfers gegeven. De stap een 7, draf 6,5, galop 6,5, houding en balans 7, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls 7, een totaalscore van 74 punten. 74. Dan gaan we verder met nummer 2. Dat is Vedette PJ met Harmina Holverda. Harmina, als de baan vrij is, mag je straks beginnen.
Ja, we hebben naar de proef gekeken van Verdette PJ met Hermina Holweda. Ja, een paard wat toch zich makkelijk laat rijden. Ja, ook een bepaalde souplesse in het lichaam heeft. Ja, ook fijn in de overgangen is. Ja, toch wel een plezierig beeld om naar te kijken. Ja, toch een fijne, ruime, soepele stap. Ja, die we toch wel graag met wat overstap willen zien. Dan de draf heeft hij wel een bepaalde veer en treedt ook wel op. Maar zou achter meer door mogen treden, meer aan mogen sluiten en aan de voorhand. En dat geldt eigenlijk ook een beetje voor de galop. Ja, maar zou hij wat meer bergop mogen galopperen en wat meer door kunnen rollen in het totaalbeeld. Maar hij galoppeert wel weer makkelijk aan. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stappen 7,5, de draffen 6,5, de gloppen 6,5. Dat heeft dus te maken met en het doorrollen en het doortreden en het aansluiten van het achterbeen. Houding en balans 7,5, de souplesse 7,5, schakelen 7,5, impuls 7,5. Komt een eindtotaal van 78 punten. Wij gaan nu kijken naar nummer 8. En dat is Tess van der Haastweide met Marijke Bijker. Als je zover bent, dan mag je beginnen. Succes!
Wij hebben gekeken naar Tess van de Haarsterweide met Marijke Bijker. Paard wel een hele mooie houding, ook een heel mooi beeld aan de voorkant. De stap is voldoende zuiver en heeft ook voldoende ruimte. De draf is correct. Heeft daarin ook voldoende ruimte bij het verruimen met goed achterbeengebruik. De galop vinden we erg kort met weinig sprong. Er zou wat meer opwaarts mogen. De volgende cijfers. De stap een 7, de draf een 7, galop 5,5, houding in balans 7, souplesse 6, schakelen 6,5, impuls 6,5, totaalscore van 72 punten. Dan gaan we naar de volgende combinatie. Dat is nummer 9. En dat is Laurine W. van de Sprong met Fleur van Kempen. Fleur, als de baan vrij is, mag je straks beginnen. Ja, wil je nog even wachten? Ik moet even snel naar het toilet. Oh, dat kan.
We hebben gekeken naar Laurine W. van der Sprong met Fleur van Kempen. Ja, toch een paard heeft veel uitstraling, veel houding. Ook een krachtige manier van lopen. En ook in alle 3 te gangen toch een goed lichaamsgebruik. Soepel. En ja, toch in de overgangen ook. Dat gaat hem ook makkelijk af. Vangt zich ook goed op in het achterbeen. Bij de haltstrekken ook een mooie balans. Ook daar laat hij weer souplesse in zien. En de draf. Goede afdruk, goede houding, is er krachtig in. De stap ook. Zou iets meer overstap mogen hebben, maar ook daar weer souplesse in. De galop, goede sprong, bergop. Draagvermogen zou nog even wat meer ontwikkeld mogen worden. Maar dat kan allemaal nog qua leeftijd. Goed, we zijn tot de volgende cijfers gekomen. Een 7 voor de stap, een 7,5 voor de draf, een 7,5 voor de galop. Een 8 voor houding en balans, een 8 voor de souplesse, 7,5 voor het schakelen, een 7,5 voor de impuls. Komt op het eindbedrag van 83 punten. Gefeliciteerd. Dan gaan we nu kijken naar nummer 26. Mary May van Hansen, Bush. Oh, nee, dat is een, sorry. Deze, ja. Dat is Sietske van de West-Friesenhof. Met Iris Wijnstra. Succes.
Wij hebben gekeken naar nummer 26, Sieske van de West-Friesenhof. Netjes voorgesteld, paard met ook voldoende souplesse. De stap is aansprekend met voldoende tact en ruimte, ook in het voorbeen. De draf, en dat geldt ook voor de galop, geeft een wat gehaast beeld. Als je daar iets meer rust in zou kunnen krijgen, zou het paard gewoon wat meer tot dragen kunnen komen. En dat zien we ook terug in de cijfers. We hebben de volgende cijfers kunnen geven. De stap een 7,5, draf 6,5, galop 6,5, houding en balans 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls 6,5, een totaalscore van 75,5 punt. Ja. Dan gaan we verder met nummer 12. Dat is Yvette P.J. en die wordt gereden door Hermina Holwerda. Hermina, als jij zover bent, mag je beginnen.
We hebben de proef gezien van Yvette P.J. Nou, het paard geeft een heel sympathiek beeld. Ook een hele mooie voorhand. Maar ook mooi stil daar in de aanleuning. De stap, die zou eigenlijk in het begin was die wat behouden daarin. Werd later ook wat meer losser en wat vrijer en wat ruimer. De draf heeft ook een mooie voorhand, kan wel verruimen. Maar de buiging achter en de aansluiting in het achterbeengebruik, dat zouden we graag nog even wat meer overtuigender zien. De rechter en de linkergalop, daar zit nog wel een beetje verschil in. De rechtergalop, daar mist je nog wat sprong, een stukje draagvermogen. En links, ja, in de linkergalop, heeft hij wat meer sprong, wat meer draagvermogen en rolt ook wat mooier door. Houdt ook bij het halstrekken mooi de balans erin en de regelmaat. Overgangen waren verder wel netjes, ook mooi vloeiend. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stappen 7, de draven 6,5, de galoppen 6,5, houdingenbalansen 7, souplesse 7,5, schakelen 7, impuls 7. Komt een eindtotaal van 75,5. En dan gaan we nu naar nummer 27. Dena van Bloemhof met Kennebakker. Als je zover bent, mag je beginnen.
Wij hebben gekeken naar nummer 27, Dena van der Broemhof met Kenna Bakker. Paard netjes voorgesteld, ook een correcte houding. De stap, daar mist hij een beetje de ruimte. Het is wat afgepast. Takt en zuiverheid is daaraan herend. De draf is correct, maar wat vlug in het voorbeen. Die zou hij wat meer mogen uitvouwen. Zeker ook bij het verruimen. De galop is correct, voldoende opwaarts, maar mag hij wat meer lichaamsgebruik hebben. Op de linkerhand doet hij dat weer beter. We hebben de volgende cijfers kunnen geven. De stap een 6, draf 6, galop 6, houding en balans 6,5, souplesse 5, schakelen 6, impuls 6,5, totaalscore van 66,5 punt. Dan is het nu even pauze en gaan we om 11:05 weer beginnen.
Zo, we gaan weer verder met het mennen. En we zien in de ring nummer 25... Siekle, Haven, Rinsk en Willy met menner Inte Okkema. Maar volgens mij is dit Agen.
Ja, we hebben gekeken naar nummer 25, Cycle H van Riensk en Wille. Ja, een grootramig paard met veel voorkomen. Maar mist eigenlijk in zijn totaliteit nog te veel souplesse in het lichaam. Nog te weinig draagvermogen, nog te veel tempo nodig. En is ook vaak in de draf, met name draf en galop, vlug aan de grond. De stap zou ook nog even wat ruimer kunnen. Mag wat meer rek hebben. De overgangen, dat doet hij nog wel redelijk goed. Ook nog wel met houding. Halstrekken gaat hem ook nog wat moeizaam af. De stap zou wat ruimer mogen. Wat afgepast. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stappen 6, draf 6,5. De galop, even een erg hoog tempo. Weinig sprong. Een 5. Houding en balans 6,5. Souplesse 6. Schakelen 6,5. Impuls 6,5. Eindcijfers 68 punten. Dan gaan we naar de volgende kijken. Dat is 18. Maaie Blomke van Wettenzicht. Gereden door Ria Hettinga. Als de baan vrij is, dan mag je beginnen, Ria.
Ja, we hebben gekeken naar nummer 18, Maaike Blomke van de Wettenzicht. Paard wat moeite heeft met de aanleuning. En ook heel gespannen is, wat hem de hele proef door wel een beetje eigenlijk dwars heeft gezeten. De stap ook wel voldoende takt. Ook nog wat spanning en wat afgepast. De draf, daar heeft hij moeite om wat tot dragen te komen. En mist hij dan ook, vooral met de verruimen, heeft hij moeite met takt en regelmaat. De galop is wat neerwaarts. Op de rechterhand mist hij dan ook wat balans. Op de linkerhand doet hij dat wat beter. We hebben de volgende cijfers kunnen geven. De stap een 6, draf 6, galop 5,5, houding en balans 5, souplesse 6,5, schakelen 6, impuls 6, totaalscore van 63,5 punt. Dan is de volgende combinatie nummer 19. Dat is Beekje van Bungarten met Udo de Haan. Udo, als de baan vrij is, mag je beginnen.
Ja, we hebben gekeken naar beken van Bungatten. Ja, toch wel een sympathiek beeld. Wat toch wel regelmaat heeft in beweging qua takt en ritme. Soms nog een beetje zoekende naar de balans. De overgangen, dat doet hij wel goed in een goede houding. Heeft nog wat moeite met het halsstrekken om daar wat meer lengte in te maken en zich daarin te ontspannen. De galop, ja, de linker was iets meer takt en regelmaat als de rechter. Had hij wat moeite met de balans. Met verruimen heeft hij ook nog wel voldoende houding in draf. En heeft hij een voldoende balans, takt en ritme. De stap, ja, wel een regelmaat, wel een bepaalde souplesse. Maar zou daarin nog wat meer overstap kunnen hebben. Dan zijn we tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 7, de draf 7,5, de galop een 6,5, houding balans 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls 7, totaal 77 punten. Dan gaan we naar nummer 16, Goliath van de Benninger. En de menster is, nou, daar komt er nog. Succes.
Ja, we hebben gekeken naar nummer 16, Goliath van de Benninger. Paard laat zich wel heel netjes presenteren. Heeft in de aanleiding soms even wat moeite dat de mond wat open gaat. De stap voldoende trekt en ruimte, ook wel wat overstap. De draf is correct, maar dan zouden we zien dat het achterbeen wat meer aansluit. En dan komt het verruimen ook wat meer tot zijn recht. De galop, wel regelmaat, maar wat op de voorhand, met name op de rechterhand wat neerwaarts. En daar heeft hij wat moeite met de galop. Op de linkerhand doet hij dat wat beter. We hebben de volgende cijfers kunnen geven. De stap 7, de draf 6,5, galop 6,5, houding en balans 6,5, souplesse 6, schakelen 6,5, impuls 6,5, een totaalscore van 72 punten. Dan gaan we naar nummer 20. Dat is Maan van het Oost met Age Okkema. Age, als de baan vrij is mag je beginnen. Het lijkt misschien iets beter zo. Mooi peer ook trouwens.
Ja, we hebben gekeken naar Maan van het Oost. Ja, een mooie chique merrie die heel vlijtig is. Een beetje, misschien wel eens iets te vlijtig, te veel go heeft. Maar ja, zo is er altijd wat natuurlijk. De stap, dan zou hij iets wat meer rek nog mogen hebben. Nog even wat resoluter. Maar de draf, daar heeft hij ook weer een goede houding. Is achteractief, draagvermogen. Dat zou nog even wat mooier kunnen. De linkergalop en de rechtergalop, daar zit nog wel eens iets verschil in. Maar hij heeft wel voldoende houding en tact. Overgangen doet hij heel goed vanuit het achterbeen in een goede houding. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stappen 7, de draf 7,5, de galop 6,5, houding en balans 7, souplesse 6,5, schakelen 7,5, impuls 7, totaalscore van 77. We gaan nu kijken naar 23. Jouke van Merenstaten. Jelle van Weijden. Als de baan vrij is, mag je beginnen, Jelle.
Ja, we hebben gekeken naar nummer 23. Joukje van Merenstaten. Een heel vlijtig beestje. Ook wel goed in de houding, maar het hele proeft door een beetje in een... Proeft door wat te loperig, een hoog tempo, wat hem eigenlijk in alle onderdelen een beetje plaagt. De stap is voldoende takt en regelmaat, die mist wel wat ruimte. Zouden graag wat meer overstap willen zien. De draf op zich is correct, takt en regelmaat, maar wat in een hoog tempo. Daarin zou je wat meer tot dragen mogen komen en daardoor dan ook wat meer ruimte kunnen krijgen in het verruimen. De galop is ook wat gehaast. Op de rechterhand mist hij ook daar in de balans. De linkerhand gaat hem iets beter af, maar zou ook wat meer bergop mogen zijn. We hebben de volgende cijfers gegeven. De stap 6,5, draf 6,5, galop 6, houding en balans 6,5, souplesse 7, schakelen 6,5, impuls 7, totaalscore van 71,5 punt. Dan gaan we nu verder met nummer 13. Dat is, Franse naam, Sua da Monico. En daar staat op Jelmer, maar het is Agen, zie ik. Agen, als de baan vrij is, mag jij beginnen. Houding, activiteit.
Goed. We hebben gekeken net naar nummer 13. Hugh de Monico. Een paard wat veel uitstraling heeft, veel houding ook heeft. Ook veel go, wat soms wel een beetje tegen je gebruikt kan worden. Maar toch goede manieren heeft, met name in de stap. En zou hij nog wat meer rek mogen hebben. En wel een bepaalde souplesse en een regelmaat. De draf heeft hij veel houding, heeft goede manieren met een goed achterbeengebruik. Maar het ritme is nog wat aan de hoge kant. De galop, de rechte galop, wat hoog ritme, daar mist hij nog wat draagvermogen. Maar links veel beter in ritme, houding en balans. Heb veel houding in de 3 gangen. De overgangen, daar heeft hij nog wat moeite mee om zich op te vangen in het achterbeen. Maar daarna stapt hij toch wel weer in regelmaat door in die gang. We zijn tot de volgende cijfers gekomen, 6,5 voor de stap. De draf 7,5, galop 7, houding en balans 7,5, souplesse 7, schakelen 6,5, impuls de 7, eindscore van 77,5. Dan gaan we nu. Terug. Ja, de volgende bladzij. Oh ja, 17. Gaan we nu naar nummer 17. Hey dame, Doutsen, gereden door Ria Eddinga. Ria, als je klaar voor bent, dan mag je starten. Succes.
Keken naar nummer 17. Herdame Doutzen RSH met Ria. Netjes voorgesteld. Paard heeft heel af en toe in het begin had hij even wat moeite met aanleuning, maar dat werd gaandeweg toch wel weer beter. Vermoedelijk omdat hij een klein beetje vast zit op de linkerhand. De stap, ja, daar werden we wel blij van. Takt en regelmaat, maar ook veel ruimte daarin. De draf ook gemakkelijk draven. En daarin ook heel veel ritme. De galop, dat ging wat gehaast. Met name op de rechterhand had hij daar wat moeite mee, ook met balans. Op de linkerhand ging dat wel iets beter. We hebben de volgende cijfers kunnen geven. De stap een 8, de draf een 7, galop 6, houding en balans 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls 7,5, een totaalscore van 77,5 punt. Dan gaan we verder met nummer 28. 28, ja. Dat is Mary May van Hansenbusch met Age Okkema. Age, als de baan vrij is mag je beginnen.
Ja, we hebben gekeken naar nummer 28, Mary May van Hansen, Bush. Ja, wel een hele rijkelijke merrie in de voorhand. Ook qua model een mooi paard. Maar ja, mist in alle gangen nog wat de souplesse, de ruimte en de rek. In de stap ook. Daar heeft hij moeite mee om zich te rekken en te verruimen. En ook om in te stappen. De draf, daar heeft hij nog een hoog ritme. Ook nog wat moeite met verruimen. De schoudervrijheid, dat zou ook nog wel, is ook nog wel een aandachtspunt. De galop. In de galop heeft hij wel een goede houding. Met name de rechtergalop een heel hoog ritme. Linkergalop is beter. Heeft ook een beter tempo en balans en houding. Overgangen heeft hij nog wel eens wat moeite mee. Halstrekken. Ja, ook nog wat moeite om zich te rekken en in balans te blijven. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 5. De draf een 6. Galop 6. Houding en balans 6,5. Souplesse 6. Schakelen 6. Impuls 6. Komt op totaal 65 punten. Wij gaan verder met nummer 22. Dat is Saar Nanneke Hanna van Bon. En die wordt gemenst door Ria Hettinga. Ria, je mag beginnen.
Wij hebben gekeken naar nummer 22, Saar Nanneke Hanna van Bon met Ria. Het beeld wat we zagen was goed. Ook in de overgangen liet het paard zich netjes bewerken. De stap was voldoende ruim en goed in de overstap. Dus voldoende ruimte, takt en regelmaat. De draf was correct. Bij het verruimen de eerste keer wel wat moeite, de tweede keer ging beter. De galop op de rechterhand was die wat ondeugend en liet hij eigenlijk niet de goede galop zien. Dat ging op de linkerhand wel wat beter. Daar lag het tempo wel wat hoog. Ook het halstrekken ging verder goed. We hebben de volgende cijfers kunnen geven. De stappen 8, draf 7, galop 5, houding en balans een 7, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 6,5. Totaalscore van 73,5 punt. Dan hebben wij de laatste combinatie en dat is nummer 14. En de Zwaan van de Lage Geen met Age Okkema. Age, als je baan vrij is, dan mag je beginnen.
Oké. We hebben naar de proef gekeken van Zwaan van de Lege Gaan. Ja, een paard met heel veel houding, statuur en veel oprichting. Ja, mist eigenlijk in alle gangen nog een beetje de ruimte en de souplesse. De stap, daar heeft wat moeite mee, met de ruimte, ook met de rek en de regelmaat. Het draf een beetje hoog ritme. Met verruiming heeft hij wel heel veel actie, maar nog wat weinig schoudervrijheid erin. De galop heeft ook wel veel houding, met name de rechte galop, maar heeft nog wat moeite met de balans. Ja, ook in de wendingen, linkergalop, een iets beter ritme, maar wel wat hoog nog en heeft daarin wel weer de regelmaat. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap 5, de draf 6,5, de galoppen 6, houding balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls 7, kom op 68 punten. Goed, dit was de laatste combinatie. Dit was de dag van de IBOB. Ik zou zeggen, allemaal wel thuis en tot een volgende keer. Ik dank je wel.